Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Maar Joert Centraal, het iPop Festival, dat men je weer houden wordt. Met optreden zonder oren van Vegenbad, had een nieuw album uit. Elise Westerhof en de Bounty Hunters. Even met zijn trein hier in de studio. Normaal gesproken ben je met zijn fjouwer, maar de bassiste koer er even helaas naar bij wezen. Ik had toen Vegenbad. Wel een toffe opening van deze nagelnije aflevering van Noorderwind. Dat we voor het grootste pad stilstaan bij het festival dat komende menu weer is in Nijloon. Ik had toen het iPop Festival. Maar er was nog een reden om Vegenbad uit te nodigen. En dat had alles te kijken met hun nieuwe album. Eerst uit presenteren ze Joert. En dat heet Bingo Jong. Straks heb ik nog het verhaal van de Bounty Hunters. Want Tietje flink dat ze in de studio hier weer. En ik zei staan op het iPop Festival. Sterker, ze sluit het al als headliner. Dit is live in Noorderwien.
Westerlinne, een kuier door het land. En ik dacht bij mezelf, waar krijgt mij bij de hand? Als ik de trots zit, het even net weet. Waar zit de nooit meer, mooi waang die band. Hier weer op huis, die vraag nam ik mooi. Maar ik hier niet goed jongen, want op het diep laai. Ik dacht verrek, mijn baan is leeg. Ik bel een maat en weer samen op pad. Want maar ik zonder meer maten beginnen, ben ik again. Ik die niet alleen, ik neem ze mooi onder mijn snie. En om dat te vieren, geef je ween. Maarten, dat ben je, van jong tot oud. Het week binnen op deze brand. Had we kon treffen, is dus van ons. Soms schoft het jongen, maar dat leer is kan. Wat maar ik zonder mijn maten beginnen, ben ik in. Ik ga niet alleen, ik neem ze mooi onder mijn snie. En om dat te vieren, geef je ween. Mijn maten spillen en deels het verdriet. Een maatje niet tillen, het roer is weer het tijd. Een doekest op je bouwen, mijn blokken van stier. Een maatjes vertrouwen, dus neem nog maar in. Dus neem nog maar in. Op de borst maar 12. Wat maar ik zonder mijn maten beginnen, ben ik in. Ik ga niet alleen, ik neem ze mooi onder mijn snie. En om dat te vieren, geef je ween. Wat maar ik zonder mijn maten beginnen, ben ik in. Ik ga niet alleen, ik neem ze mooi onder mijn snie. En om dat te vieren, geef je ween. Johannes Riepma en zijn muzikale maten Joert de gast dus in deze aflevering van Noorderwien met de Bounty Hunters. Ze zijn de afsluiter van het Rijpop Festival. Die waren wijdweidig goed praten trouwens met de programmeur. En nog meer muzikale gasten die daar spelen zullen. Men je dus, nylon, dan is het best een 4. Maar oorhanden hier weer er ook een editie. En daar hebben wij een heel mooi oersjoch van. Zo maar even naar iPop 2024. Hier voor het werk, hier voor de willen, en een beetje de woord. In Canada, daar maak ik een hele lange reis. En helle in een lekker stoor, wat bier voor onderwijs. Een klant die in de regens, die herkende mijn accent. Hij zou je komen uit Friesland, over daar je goed kind. Zo maken wij een praatje, hij handelt in shit. Ik zeg ik dat
voor het werk. Eén voor de willen. En dan weet je hoe. De boer zei ik ga budget tegen het zin, omdat ik hier bij boeren ondernemer wezen kan. Hij helpt uit de koelkast, een kratje vol mooi bier. Hij zou het zelf roosten, het wieren en bij het vier. Wat het dak is vreselijk. Ik had er weer nog voor. Ik kon niet chillen. Dat ik ben. Dus hij gewoon. Oerop left, ook komt stress, oh een visje. Ik kon niet chillen. Stress gewoon een visje, boerenzoen. Ja, dat weer het iPop Festival. Vliene Ier 2024, dik feest. Maar ja, dat ben ik wel wend van dit festival. Dat komende menje dus weer is in Nederland. Ja, ook hier hebben wij een soort van special. You het ook weer. En natuurlijk vregen we dan even de programmeur om Del te komen om het verhaal weer even te vertellen. Go Ja. Er is nou inmiddels wat onderwijs bij iPop. Die tweede treden hier, dan ben ik het even kwijt. Vierde alweer. Vierde alweer? Ja. Dat is Rabio. Ja, je wil rap, ja. Oeh. Ja. We zetten wel terug, hè? Ja. Ja. Wie dreeg u juist net is altijd de vraag even van de eerstehaling van het programma. Nou, er hien zich al wat bands meldt, dus dat steelt dan niet wel weer. En het is altijd een soort puzzel, een mooi schema te maken. Maar nee, het wil wel slagen en dit wordt de rustklop. Ja. Toffe bands, komen we aan, om alleen hoe te spreken. Zelfde locatie, zelfde podia en dezelfde naam. Hoe zit het eigenlijk? Nee, de tinten achter op het veld en de tinten die er wel. We hebben de Hard Sandjeseel, dus wat rustigere muziek. En we hebben nou de vaste tint, is nou de Reboelje rond te worden. Ik zeg de namen steen. Ja. Reboelje. Ja, natuurlijk. Prachtige namen uit de Friestalige muziek wij. Maar er zit een idee achter. Nou, het wie is de tonertint en eigenlijk wie dat het oorstel het gitarenpodium en dat laatste jaren is dat ambitie, oorsworden. En we hebben natuurlijk via Facebook een vraag gesteld om meesten van Kim helpen. Ja, en wij kwamen er eigenlijk wel uit dat dit wel een hele mooie naam wie voor wat dat programmeerd zit. Ja. Een beetje dubbelzinnig natuurlijk. Reboelje was band, maar het Reboelje Remoer in die ronde. Ja. Maar wie doet dat uit als bestuur? Ja, precies. Ja, ik heb prototypes zitten, hè? Ja, protetiert, maar ik doe je maakt een regel. Het bestuur natuurlijk. Hè. We hebben geen vastzitter nou dit hier, dus dat is wel heel bijzonder. Ja. En toch regelt alles hier wel. Dit was het vindt zijn paard wel. Het paarse berucht in dit zijn. Als een stip zingt. Hij doe je bemanning, dan kan eigenlijk de kapitein wel eens eerst op wat zetten worden. Ja. Nou, dat klopt wel even, weet wel. Ja. Wij doen je bemanning, wij zetten wel terug. En laat die kapitein maar zitten, ja. Ja, laat die maar zitten, ja. Hebben we eigenlijk net nodig. Dat is een goed teken. Toch even, we kijk een prachtig filmpje zien van Vliene hier. Ik word gedoog, Vliene hier, door hem even de bel lutsen, om het zo maar uit te drukken. Hij heeft nog een paar reacties op gewoon. Ja, nou, de boodschap hier natuurlijk. Dat het heel die dregen wordt om een festival te organiseren. Er zit een hele goede boodschap in voor wij zelf. En die is eigenlijk wel onkaam. En we hebben vanuit de gemeente al wat meer stiepen om zo maar te zeggen. Het oren partijen eromheen, festivals. Je zorgt dat de gemeente nou een vacature hier staan heeft voor een festivalbeheerder eigenlijk binnen de gemeente zelf, in je persoon. Dus het heeft wel wat opleveren, ja, om zo maar te zeggen. En ik hoop dat het een beetje trots zet in die zin. Ja, nou ja, is het genoeg? Ik bedoel, kun je hem terug? Nou ja, wij gaan terug, om zo te zeggen. Want we vinden dat we net stopje kennen. Hè? Dit jit gewoon terug. Ja, maar van de week weet ik weer niet nice. Het is zelfs landelijk nice. Dat er heel minder popfestivals komen. Inflatie, regeldruk, nou neem het al maar op. De vrijwilligers die dreigt te vinden binnen. Dat geldt ook van hem. Nou, wij zijn gerust op de vrijwilligers die we hebben. En als de juist dat heel Nederlands wat leest dit voor het festival. En eromheen de partijen, geweldig. Maar de juist wordt als een bestuur. Ja, we hebben een vastzitter. En ik denk dat die Tom het hier net komt. Nee. Ja, wie wil dat toch dwaan? En ik denk dat net alleen bij u dat geldt, maar dat geldt dit voor de voetbalvereniging en voor de diersvereniging. We meestal altijd dezelfde meesten in het dorp hier door.
Ja, dat wordt wel steeds dreger. En dan kun je wel eens een vrijwillige vervanger toch een camera bijvoorbeeld. Maar de kosten die dan mooi ik weer omheen. Ja. Dat is een puzzel. Ja, maar goed, het feestje komt weer. De poster is er weer. En natuurlijk het hele blokkenschema. Maar we kunnen net alle acts naar voren halen. Joet hebben een aantal van het iPop Festival hier in de studio. Ik zou het wel leuk vinden. Op dit stuit zo'n stoffelijk omschot. Snoeien de metal en dat het Fries. We zijn er al een beetje onwend. Maar toch, het is wel leuk dat die metal jongens dat Fries gaan oppakken. Hè? Ja, ik denk dat wij in Friesland doen sowieso in dat segment. In de metal, Friese metal, zwieren gitaren. Dat doen we het jet. Ja. Om zo maar te zeggen. Nou ja, Drover gaat ik zo'n band die de Friese taal broekt. Dus ik vind gewoon dat jet ik bij iPop. Ja. Maar ik bijvoorbeeld, de Fantjes, ik op iPop staan. Nou ja, dat komt toch helemaal goed. Ja, ik heb straks nog even praten. En het is je hebt de grote naam natuurlijk, zoals de Doel is, maar bijvoorbeeld Straal, stevige bluesrock. Ze wien ze wat, zat de zanger het zelf zo, we zitten in coma en we spelen net meer. Nee. Maar ze staan nou wel weer op iPop, dat 5 zo zie je volgens mij. Ja, is dat fantastisch. Top. Ja. De Greiderooskes, zeg ik. Ja, tribute aan de Heideroosjes. Ja. Dus dat wordt weer die taargeweld, om zo maar te zeggen. Ja. Nou ja, wat hebben we nog meer? Vegenbaat natuurlijk, maar Lead hebben we die wat helemaal te denken is. En de Bounty Hunters sluiten allemaal Friese ode. Ja. Nou ja, dat komt er ook wel door. Mooi man. Ja, mooi feestje bouwen. Goed. Helemaal goed. Een van de Iepeners, Elise Westerhof. Ja. Dat ik maar vanwege een gearworking? Of? Ja, dat is mijn lied. We hebben het sinds 2-3 jaar... hebben we het maar altijd op koffie zitten in een vergadering. En eigenlijk komt hij gewoon een hele goede gearworking uit. Wij helpen hun met bepaalde dingen en andersom ook. We willen eigenlijk beide partijen wel hetzelfde hebben. Meer Friese muziek op de planken en op de radio. En muziek mooitje. Ja. En elk jaar hebben wij wel 1 en 2 artiesten daarbij van het programma. Maar eigenlijk bijvoorbeeld Volk zit in een hard Sandjeseel. Die hebben 2 Lino-lied maar in. En nu komen ze 2 letten wel weer op iPop. Dus het roleert wel. Ja. Verwacht je bij volle bak? Ja, die leidt om elkaar voor te hebben. En het waarste bloot. En denk ik dat we wel richting uitverkocht in. Ja. Net stenen, maar erin. Gossip Bloed, even zitten, want we hadden feestjes van mijn naam. Je rekt nog op de bank. Post, correct, denk ik. Ben ik stevige jongens, maar dat komt wel goed. Maar de hoender al hebben wij trouwens, dus bij deze. We hinten even hoe Elise Westerhof. Ja, we gaan ze uit fantastische jongeres. Zij neemt op het iPop Festival een volslijne band mee. Joet is maar haar pianist hier te gast. We zitten echt in de iPop sfeer. En dit is Elise live. Hier horen we. De kiest dan die het is God, altijd een zij, dus dat mij host. Doe lis mij stin, bist op de vlecht. Uws wezen is voor mij net echt. Zelfs in de wien, ik dien stim. Ik viel die oeral, wat ik ben. In alles bist zo nog dichtbij. Stoot in eigen wij. En dan komt ze mooi in alle tijd. Leef je vol ik mij dij. Mijn wij wie is dodo, wie is het paard waarop wij roen in zinnen skaat. Altijd together, hand in hand. Wij kunnen onder hele brood. Wat maakt ik nou alleenig ben? Nou, het mij us net verder kin. Zij is toch echt, het is voorbij. Ik word ook het dood, want kom mij daar. Stoot in eigen wij. En daar komt ze mooi en alle tijd. Doch spoes net mij. De tijd. Is het tijd?
begreep, nou is het voorbij. Dus ik wat verder. Ik zit nou terug op mijn eigen wij. Ik zit nou terug op mijn eigen wij. Zij iepert het iPop Festival, Elise Westerhof. En ja, je had ze misschien al even zien op het begin van het programma. En ze doen er nog twee noemers. Dit zijn de heren die het al even afsluiten zullen. Het iPop Festival met de Bounty Hunters. Hille, Hannes, Robin, Jern, Verlien, Johannes, Langelien. Voor de eerste keer je West. Dus een per je Verlien, hè? Ja, liet het zien hier. Liet ze, ja. Ja, liet het zien hier. Geert al je rap natuurlijk. Ja, het gaat hard. Fiesta hard. Ja, hè? Ja. Ja. Hoe is het bij de Bounty Hunters? Ja, wel goed eigenlijk. Ja, we werken al ouder, hè. Valt mooi, hè, valt mooi. Door de kribbeltjes zie je ook net. Nee, dat nog net. Nee, maar het gaat best hier. Het gaat zijn gangje wel wat. Ja. Ja. Lekker spelen. Nou goed, de festivals van Bregenpop tot iPop, Oerl, Steen. Ja, hoe zou je waarom hebben de laatste jaren gewoon met een redelijke steady band worden, hè, voor de festivals en de dwarsfeesten? Ja, gelukkig wel. Wij mij nog steeds het geluk hebben dat wij op een heel soort plakken steen mooien. En Is dat nog steeds het leukste, gewoon live spelen? ja, live is toch al... Ja, alhoewel, ik vind het studiowerk hartstikke leuk om te doen. Want dat is, Dat is priegelen, hè? ja, dat is een heel proces. En dat is ook wel leuk. Dan begin je ergens onder en dan bouwt het alweer op. Dat vind ik wel leuk. Ja, maar ja, live, dat is natuurlijk een stukje sfeer en een stukje... Nou, dat is een hele grote tent. Hè, is toch een festivalterrein is prachtig. Ja, dat is mooi werk. Ja, en dan mag ze al je wat loskrijgen natuurlijk. Hoe gaat dat? Want stenen sets altijd clear, of let je meteen nog wel eens wat aanheen. Je denkt, nou, we moeten een beetje die kant op of zo. Ja, we hebben wel een beetje een rare trio, maar het is ook wel een beetje wat voor publiek dat je eigenlijk hebben. En het ene publiek dat is helemaal van het Nederlandstalige bijvoorbeeld, of van het hard rock. Het is krek eventjes het is een beetje onveel wat van publiek dat je hebt. Of bijvoorbeeld een heel soort jongere jeugd. Ja, dan moet je wel eens even wat switchen in de setlist. Ja. Hannes, de Voice begon daarmee. Daarna bist eigenlijk vrij snel de keuze maken. Jongens, ik ga mijn eigen kant, mijn eigen doel. Had er ooit spiet van hond? Dat zei ze met de Bounty Hunters eigenlijk gewoon eigen wies, mijn eigen doel achter, hè? Ja, dat weer de grootste fout van mijn leven eigenlijk. Hè? Dat, Ja, maar je bent er alles zoveel een lol uit. Ja, nee, maar dat is het ermee. Voor mij had er elke dag best blij dat dien had. Ja, ik heb er nooit spiet van aan, nee. Maar ik hier het net alleen nog terugrijden, denk ik. Nou, dit houdt je op elkaar. Omdat je maar een band en je steen ergens te spelen, dan heb je meer massa als ik natuurlijk alleen nog maar een tape-showtje of een gitaar kan. Ja, maar dit ben ik de Maarten en de beste pro in Friesland. Ja, nou dat. Ja, we komen de Friese grens haast niet door. Nee. Maar dat hoorde ik net. Nee. Ik moet de tour van Blauw zo een beetje schenken. No? Ja. Nee, maar daar ben je gewoon happy mee dus. Ja, nee, daar ben ik hartstikke blij. Ja. Nee, maar op een gegeven moment had ik de keuze maken van ik wil gewoon werken, ik ga gezin en daarna wil ik maar de band op paar. Ja, nou dat is een mooie combinatie zoals dat. Hij doet dat nog steeds dus, gewoon net alles meer. Nou, het is net meer dat we een liefst 100 shows hebben op hier basis. Maar ja, wat we leuk vinden, we hebben zin in, dat nemen we aan. En ja, je moet ook zo'n tijdmaatje van het gezin vanzelf. Ja, die had erbij. Hè? Ja, dat jij er nog ook bij. Ja, en dat geldt voor je hem trainen, hè? Ja, wij kinderen hebben wel wat van. Ja, wij, alles doet het. Ja, dat is mooi. Ja, zeker. Maar aan de andere kant, wel voor alle treien. Dan is het net dat steeds van, oh, daar kom ik weer aan. Nee, dat is weer. En ik alle hier lieken volle. En ik nog we hebben al een jonkje en een famke. Ja. Dus dat is wel dat is goed verdeeld. Ja, leuk. Waarom naar de muziek? Studio, nummers, singles, clips, wat binnen de plan? Ja, wij hebben nog wel wat studio werk op het programma staan. Wij hebben wel wat ideeën links en rechts die wij graag van willen. Ja. En voor de rest, de optredens is maar die passen. Die kennen.
Ja, het lijst waar je officieel uit kan, is je Pat van Dijk, denk ik, hè? Ja, Pat van Dijk, ja. Van Mooie uitvering trouwens, mag ik er even bij zitten. Bewuste keuze om dat echt als single te pakken? Ja, wij kregen dat we hier natuurlijk. Toen we hier een versie in principe een beetje redelijk out of the blue heen weer maken. En daar hebben we een heel soort positieve reacties op gekregen. We dat we zoiets van, misschien hebben we dat dan toch eens wat meer, Jan. En toen ben we bij Nico Oudhuizen de studio indoken. En toen, de rest dat spreekt voor zich. The rest is history, but man, good Fries te zeggen. We hadden een beetje heel wat iPop special. Game nou apart zitten van een setlist. Ik denk, nou, maar u zijn we nu aanpassen ons een iPop. We doen wat oorse zoals. Ja, we doen wel wat oorse zoals. Er zijn wat naaie Friese nummers waar we zeggen van, we moeten daar spelen, daar moet ik maar wat komen. En dat moet natuurlijk in het Fries. Ja. En ons eigen repertoire kunnen we net een uur vullen. Dus ja, daar moet ik wat oors bij. Ja, dus er komen wat Ja, nou dat is natuurlijk de Friese tappers vanzelf. Nou, zoals nummers van de Kaast of de Hoenekap of misschien wel van het Wares, ik weet het niet. Maar nee, dat lid wat desje. mooie Friestalige zetten. Ja, zeker. Ja. Nou, genoeg plan. Ja. Je zit lekker in je muziekvel, om het zo maar zo te drukken. Absoluut, en we hebben er zin in. Ah, mooi man. Goed zo. Ik let je hem nog net gaan, want ik vind dat ze gelukkig in de studio binnen. Maar ze staan dus op het iPop Festival, de man van de Bounty Hunters. Maar nou, live in Noorderwien. Altijd verkouden. Als ik wat koos, dan bloei ik het meest vol trouw. Ben net modern, ik denk haast eens wel wat behouden. En als ik verhoor iemand, dan doe ik dat net zo gauw. Van mijn computer moet ik eerst maar net goed zetten. Ik kreeg pas letter een mobiel toen ik ging mooi. Op social media zie ik wel maar net van het. Het is niet alweer te uur en te nij. Die hegelman, als die er al eens aan nodig komen. Centrale as, ik weer valikant op. Eerst mij meer, ik ga me nou maar van de domme. Omdat ik ook naar dokke man nou het keer. Het had je zien om er nog een uur van te lezen. Soms zit het mooi en soms dan zit het door de zin. Er is waar alles lang al net voor wat te zeggen. Ja, zelfs als ik er net zo goed maar leef je in. Het Fries gewoon, ik moet er altijd zo graag wezen. Ja, mij maar rond de frisse lucht en schwappend vee. Geen in de lucht, hoe vaak het waterjocht wil lezen. Ik roep het gezen van de eerste sneeuw. Ik ken de zon net al te volle meer van bak. De jaren zand, de jaren ik het liefst in wil. Dat soort muziek en zang, bedommers net meer maken. Alles weer beter, al is dat nou wat hoe druk. We hebben het aan sparren op een skier of op een skilder. Daar komt die moederdag net bij mij in het duur. Denk ik min diesel skillen, kijk maar onder wilgen. Nou ik keer ween af, maar ik maar op een struik. Het had je zin om er nog een uur van te lezen. Soms zit het mooi en soms dan zit het onrust in. Er is waar alles lang op let voor wat te zeggen. Ja, zelfs als ik er net zo goed maar leef je in. Het had je zin om er nog een uur van te lezen. Soms zit het mooi en soms dan zit het onrust in. Er is waar alles lang op let voor wat te zeggen. Ja, zelfs als ik er net zo goed maar leef je in. Als het simmer is, dan haal ik nooit geen recht. Als het zeil van het scootje heen gewapperd in de mest, droog het ziel.
krijg ik een goed gevoel. De bemanning staat op scherp en we hebben maar één doel. Maar aan boord, de winnen je hier. Want als je verzaakt, dan krijg je er niks meer. We stippen in de masten van het schip. Maar zonder de bemanning wordt het hier dan weer. Hey, hey, Else draai op mij. Hoe draai je op het schip en je hoes dan weer weer vrij. Scootje, hey, zielen, hey, we zien de skien of rij. Echte vriezen worden weer verslaan. Loek het zo met boppen de mest. Dat is us bekend, daarom willen wij het licht. Boeren van de maring niet het hut. Een scootje slacht en stom, het roodhuis maakt de sleur. Maar naar de wedstrijd is het hoeralfeest. De bier uit de tap en soep als een beest. Argewijze druk protesten van een oor. Maar wonen weer wij, dan wezen wij weer door. Scootje, hey, zielen, hey, Else draai op mij. Hoe draai je op het schip en je hoes dan weer weer vrij. Scootje, hey, zielen, hey, we zien de skien op Rijn. Echte vriezen worden weer verslaan. Scootje tiet, hoe draai je van hier in je zware sfeer. Scootje strijd, we winnen we voor in de roppen, keer op keer. Else draai op mij. Hoe rij je op het schip en je hoes dan weer weer vrij. Scootje zielen, mooi zinneskien op Rijn. Echte vriezen werden weer verslaan. Scootje, hey, zielen, Else draai op mij. Hoe draai je op het schip en je hoes dan weer weer vrij. Scootje, hey, zielen, zinneskien op Rijn. Echte vriezen werden weer verslaan. Scootje zielen is mijn doel. Johannes Riepma en zijn maten, de Bounty of the Zoet in de studio hier. En ja, drok het in voor de man. Bregenpop stien, zo zeg ik. Maar ze gaan natuurlijk ook op het iPop Festival spelen. En we blikken hier dus vooruit op dat prachtige festival in Nederland. Ze verwachten weer volle bak. Van allerhande bands, van snoeihurre metal tot Lietse Veskes van Elise Westerhof. Krijgen we straks nog een nummer van trouwens. Ga zo maar doe tekst. Hey, die fijntjes van mijn naam, daar matten we wat mee of net? Nou, Dat is het betere blaaswerk. Ja, ik dacht vooral, we moeten eens wat oorshaven weer op het podium. En dan je wat nooit denkt en dan denk je van ja, dit je we aan. Zet die 15, 16 man op het podium deel en dat wordt een groot feest. Ja. Ja. Nou ja, en voor die Friese taal, ze blazen in het Fries, denk ik, of net? Ja, ik denk dat we wel iets van aan te doen met de jaren te rijden zoals blaaspartij. Ja, dat wordt goed voor mij. Ja. Mama. Heren, welkom trouwens. Je bent van Fijntjes van mijn naam. Het wie eerst oorslook, toch net het naam? Ja, we zijn 20 jaar in, hè, dit hier Ujedi. Dus super dat we dan Ujedi vieren keer op zulke mooie festivals. Ja, er zijn mindere plakken, hè? Ja, absoluut. Ja. En mooi dichtbij, dus prachtig. We zijn ooit begonnen als de Menamer Fijntjes. Daar ben ik origineel uit Menaamwaai, uit het korps begonnen. Maar we kwamen steeds vaker in boeten Friesland. En dan werd Menamer toch wel, dat daar wat regen. Dus we zijn weer altijd hard simpel, wat kwad. En we nemen zelf de Fijntjes. Ja, precies, ja. Zie je het vanaf het begin bij of net? Jij stond bij de jubilarissen? Ja, ik zit er al 20 jaar bij, dus echt vanaf het begin. Tik en ik hebben het samen opgezet. En nou, zo lang zitten we er dus ook al bij. Ja. Maar welk idee begon? Ja, eigenlijk, we zaten destijds bij de fanfare. En toen zagen we op een gegeven moment eens een keer een ander dweilorkest. En dachten we, oh, wat dit is gaaf. Wij kunnen met 17 van onze vrienden kunnen we elke keer naar fantastisch mooie optredens. En dan kunnen we publiek vermaken. En onszelf ook. Dat is hartstikke gezellig. Dus dat was eigenlijk de reden. Ja. Neem je nog steeds dweilorkest of zo? Hoe maak je hem, in welke categorie moet ik hem plaatsen? Ja, de meisjes in elke categorie Feestorkest, nou ja, dat juist is just ik wel. Band of zo. We hier alles voorbij komen, maar wij nemen jezelf nog steeds gewoon altijd dweilorkest de Fijntjes. Ja. Dit is de traditie, gewoon er aardig in. Ja. Een echte hechte club dus. Absoluut. Ja, ik denk dat er nog steeds wel een stuk of
Nou, 8 jaar geleden vanaf het begin nog steeds erbij zitten. Ja. En dat is natuurlijk superleuk. Dan krijg je een hele mooie club. Na de PI, toen we voor het eerst Nederlands kampioen waren, toen is de club echt ook geworden tot wat het nou is qua namen en ik een heel soort leden. En die club is heel hecht bij elkaar gebleven. Maar ja, na 20 jaar maak ik het wel wat mooi. Dus we hebben ook wel leden gewoon die verhuizen binnen, die ergens ooit werkje binnen gaan, keuzes maken. Hè. Dus dan is het toch wel mooi dat je nog steeds zo'n redelijk grote club bij elkaar horen kunnen, ja. Ja, neem eens een paar hoogtepunten. Wat vind je... Ja, er best wel volle mooie dingen gebeurd. Ja, dat is natuurlijk 20 jaar aan fantastisch mooie optredens. Ik denk dat 2009 Bemmel, het nationaal kampioenschap, was helemaal fantastisch. Dat was echt een beetje onze doorbraak, zeg maar. Ja, en wat ik ook helemaal fantastisch vind, is eigenlijk de Simmer in Friesland. Wij spelen op de mooiste feesten eigenlijk in Friesland. SKS Grauw, de PC staan we ook weer. Ja, dat zijn echt wel hoogtepunten. Die grote sportwedstrijden, die grote evenementen, dat is ik het leukste om te doen. Het is vaak ook wel rumoerig. En, op een gegeven moment zit er misschien ook wat te volle bier in. Daar heb je geen last van, dan? Daar hebben wij zelf geen last van en het publiek ook niet. Nee, dat gaat altijd heel erg goed. Nee, maar dat is, over het algemeen is dat hartstikke gezellig. En ja, het is ook wel weer zo, als wij spelen, dan staat er ook echt wel wat. Denken wij zelf in ieder geval. En het publiek, dat trekt er ook wel naartoe. Dus dat gaat over het algemeen heel goed. Ja, hoe soort je jubileum hier eruit eigenlijk, verder? Nou, een van de hoogtepunten is ook volgende week vreed. Dus we hebben een druk weekend. Dan vieren wij het jubileumconcert hebben we dan in de Neushoorn in Ljout. Dus dat wordt heel leuk. Daar hebben we al, nou, we hebben een avondvullend programma. We spelen zelf. We spelen samen met Jiris, een band. We hebben vaak mooi werkje. DJ Quickfinger komt nog. En wij zijn natuurlijk zelf, vinden we de hoofdact. Mooi op jouw jubileumfeest, toch? Ja, toch? Ja. Dus wij gaan draaien, set spelen. En we willen in de basis het dicht maar ook bij jezelf blijven. Want de meesten komen toch, denk ik, van wat ze de oude 20 hier van u wend binnen. Dus dat willen we vooral zo vol mogelijk doen. Maar we hebben in je set waarin we de oude tijd en je social media vregen aan van nou, als je hem nou kiezen maar tussen dit nummer en dat nummer, wat is dan je favoriet oer 20 hier fantjes? En dan hebben we in je set van samenvoegd en dat wordt als het ware een set waarom we het in gaan. Ja, neem eens een paar fantjes van mijn naam, hits tussen aanstekens. Ik ben vaak orsie noemers, maar wij scoren je met het beste, maar je merkt zien te spelen. Het Wolskip doet het altijd heel goed. Donnet en het Bliksemt is ook echt wel een favoriet. Ja. Ja, herkenbaar natuurlijk, logisch. En er zit een bepaald ritme in. Is dat het ritme plus de sfeer en herkenbaarheid? Is dat een beetje de heilige graal van het dweilorkesten, of net? Dat denk ik wel, ja. En ik denk het is gewoon wel lekker laagdrempelig. Er komt sfeer van en iedereen kan een oorjekje en we zongen en we doen je en iedereen kan maar dan op zijn eigen manier. En als dat dan... En we proberen dat zo... We spelen altijd liefst zonder... Nee, we spelen net het liefst. We spelen zonder muziek, zonder zinnenbril. Want we vinden belangrijk een contact met de mensen te hebben. Dus dicht bij het publiek. Dus als er een podium is, dan staan wij er ik het liefst gewoon voor. Ja. Zo dicht mogelijk bij die mensen wezen. En dan heeft echt een connectie met je. En dat is denk ik wat mijn dweilorkest makkelijk te maken is. Het is mijn sectie in Santje Man. Dus ik kan alle kanten opvliegen. Ja. En dan pak ze. Dat wordt ook naar iPop, zo het geval. Steen we op het podium of game tussen de meesten niet staan? Wat is dit de bedoeling van iPop? Dat hangt er vanaf wat de organisatie wil. Ja, Nou, ik denk dat de tenten wel zo vol is dat het podium wordt. Maar die man de zeel niet willen. Ja, dat juist het vrijheid, hè? Niemand houdt je tegen. Nee, daarom. We gaan met set aan en je hem show wordt feest erin. Ja. Hoe laat maak je hem trouwens? In de Noormiddag zit wij, hè? Ja, dan met de tiert. Hier 5, 6, toch? Ja. Perfecte tiet, ja, perfect. Ja, dan begint de sfeer er aardig in te komen. En ben je nog net helemaal als een hoepje. Wat een mooi hier. Zie je nog muzikanten of dit is de club en mooi zo later. Ik ben heel blij met de club dat hij nou is. Ja. En een hechte Vreunenclub eigenlijk, wel, zak ik Fantastisch om bij elkaar te zijn. De sleet zit er nog net op, Jerk. Zeker niet. Op naar de volgende 20 jaar. Ah, mooi man. Goed. Dit is feest, hoor. Het komt helemaal door. Het zit echt net erin. Maar Friestalig, noem eens hoe heim dat eigenlijk. Ja, in principe kunnen we elk nummer dat we spelen een Friestalig nummer maken. Ja, toch? Ja, nee, dat was gelukkig. Jongens, succes. Een mooi verhaal over iPop en in dit geval de fijntjes van mijn naam. En hun jubileum hier. Ik geef vooral naar Neushoorn. Dat wordt een fantastische muzikale jongen. Ik ben echt nog geweldige muzikanten. Via tot net. Goed. Dus die echt een paar hele goede muzikanten ook leren. Na je album uit, assistent dus op iPop. We kennen ze van Liert natuurlijk. Het is Vegebart live in Noorderwien. 1, 2, 3. Seit het bestuur. Ze slaan een zeder uit en in, we schakelen de plisje in. Wat ze neemt nog maar een
en een all-inclusive reis om de vracht. Els had zijn kaarten en de borje in de gaten. Het is feest, Jonien het aan de Rijn, te hoes van aan boord. Dochto, maar een graai in de bootjes. Dochto, maar een draai in het roem. Dochto, maar een slag om het checken. Het is toosje, het is oorlog, het is bingo-joen. Nou zuster, krijgen, noem maar draaien, daarop wijen. Ik ga bingo! En de hele zaal die was niet zien wel. Nou verdomme dat we het jonge, beste jongen op de pappen ziet zijn boord en in mijn dochter nog tel. Op nee, de tafel is nog vol, een eindje stiefelje, alles smoren, eigen twiefelje, deze koos is vast beton. De organisatie van de hele verdiepen daasje, weten nog net, de zwetten nog net, het ben al een stuk van het stoon. Dochto, maar een graai in de bootjes. En dochto, maar een draai in het roem. En dochto, maar een slag om het sjertje. Het is toosje, het is oorlog, het is bingo-joen. Het is toosje, het is oorlog, het is bingo-joen. Na je goed hoerenvjochtje binnen de hoeken van de zeel bezet. De oerzere blomkool stiepelt stadig van de omsmietentafel. De vlier is wit en mijn schub in bloed. De laatste die zo libbert, die is de spekheberjoerd. Al die brutsen dremen en al die brutsen bonken en al die breidbremmen die stekken uit de stonken. En daar in de midden des je matje restig wacht je tot de superstij hakaatje bij de bloedspotten erom. Ik zit het bier net meer bevetje, zei ze gin, hap voor vrouw Tetje. Wat ben je er? Nog maar eerst in mijn oor. Dochto, maar een graai in de bootjes. En dochto, maar een draai in het roem. Dochto, maar een slag om het checken. Het is toosje, het is oorlog, het is bingo-joen. Het is toosje, het is oorlog, het is bingo-joen. Een nieuwe plaat en ze staan ook nog op het iPop Festival. We gaan even door beide praten, want ja, Vegenbart, toffe band met je trein. Dit is Pieter, dit is Johannes en dit is Anne Martin. En er is nog een vierde, maar die doet het beboon. Maar hoe zit het daar? Ja, die is op afstand, hè? Dat kent je nog al, ja. Ja, nou, die horen er ook de ene, zit ik hem even bij, de bassisten, die koer net vrij krijgen. Nou, dan ga je het de moderne techniek. En dan ga je er een virtuele bassist bij, hè? Ja, wees, ja, dan red je je. Zij is het. Jongens, Bingo Jong, uit, album. Hoe is het gevoel? Het gevoel is fantastisch. Ja, dat eindelijk, deze plaat is al een skoft A-ijs. Eigenlijk hebben we het heel vorig hier omwerken. En ja, toen kwam een lied. Dus toen hebben we eerst eens met Bingo Jong het nummer uitgebracht. En toen wachten we dus nog even maar die orennoemers. Maar dat we nou al die, de hele keppel los laten kennen op het volk. Dat, ja, daar ben we heel blij om. Dat klinkt als een zwier opluchting. Nee, dat valt echt wel weer thuis. We zijn vooral heel blij. Ja. Nou, ik kan me wel voorstellen dat het op een gegeven moment ongeduldig was. Want dan lijkt dat maar op de plank. En dan denk je, ja, ik word wat jarenlid. En je hebt natuurlijk wel eens bij een live optreden zijn nummer spelen. Maar zo'n hele plaat is weer wat oors, hè? Ja, zo'n hele plaat is weer wat oors. Dus dat was de hele tijd achter de hoorn. En de hele tijd dus Bingo Jong aan het spelen. Wat een geweldig nummer is. En wat we zelfs een heel soort bracht had. Maar inderdaad, dat we nou... dat alle jaren leren kennen, dat is machtig mooi. Ja, mooi man. Pieter, wat is het verhaal van de plaat? Het verhaal van de plaat is, nou ja, het is kreun met Australië. Wat uw oude bassist die nou in Zuid-Afrika is, die had ook nog een aantal nummers meeskreun.
Het is eigenlijk onze eerste plaat, dus het is nog een beetje eclectisch. Het had nog van alles in hem. En elk nummer komt van een hoop persoon. Dus eigenlijk, er zijn net reden 13. Maar ja, de verhalen binnen alle jaar, of in ieder geval, dat is de bedoeling, alsof ze in de kroeg verteld worden kennen. Het maakt dorpswezen, het maakt volkswezen. En in wat van Sauske dat we dat aan jitten, ja, dat is gewoon een componist. En dat is gewoon een band. Maar in dorps dat is dan wel weer een beetje redelijk. Zoals je bijvoorbeeld Bingo Jong Del zetten ha. Dat is een heel tastbaar en herkenbaar verhaal. Ja. Dat kun je eigenlijk wel loslid op alle noemers hast. Ja, alhoewel doet we Bingo Jong uitbrachten. We brachten Bingo Jong net een beetje uit voor lied. Dat wie het meest feestelijke nummer wat we ertussen hien. Daar zit voor u zeker een soort historie aan. Maar door het Veeman verhaal. Meestal dat nieuwsgierig vinden, dan zie je het maar op. Maar goed, het weer wel een fleurig nummer en een up tempo. En dan heb ik orennummers. Dus daar zit er ook wat onvast misschien dan. Dus we zijn wijs dat we het nou goed uitbrengen kunnen. En ik kun je orenkant van Vegebaard zien laten kennen. Ja, en dat vind ik wel aardig, want je bent er toch, vind ik, in slagen om toch een soort eigen loot te zetten. Er is wel een soort Vegebaard-gevoel erbij. Ja. Ga je hem er echt op neer? Ja, dat hebben we echt. Want ik vind het wel herkenbaar op een gekke manier. En altijd omdat nou in het stemloot geldt en de breaks, ik weet het niet. Er is een soort feestelijkheid. Hè? Het is net altijd, net alles lekker fleurig, maar we brengen het wel fleurig, zeg maar. Dat is het. Ja. Dat gaat misschien herkenbaar, zoals Pieter zei, de mensen in de kroeg, de herkenbare onderwerpen, maar die jouwen we altijd krekkenslinger. En we hadden een krasse in je scène die zei van Vegebaard, het is altijd wat onvoorspelbaar. Het is altijd... Kijk, in muzikaal opzicht vind ik. Ja, correct. Echt textueel. Soms breaks zien en dan je eindig ik soms bij noemers, dan denk je, dan komt nog een eindklap en dan hier eindigt het nog met een oorakkoord. Ja, nou ja, hartstikke mooi dat het zei ze dan. Ja, dat ben we hartstikke wie. Ja, ik luister die wel eens. Dat is iets doellijk. Ja. Screw je hem daarop of ontsteert dat automatisch? Goeie vraag. We zijn al die versgeschreeuwers. Het ontstaat eigenlijk automatisch. Ja, we halen je wel de nog dan om het textueel een slinger te gaan, maar ook muzikaal. Dat er wat bad. Dat is net het was het verwachtest. Dat we correct net gebeurd. Ik even naar Anne-Martin de drummer, want die maakt ook even zijn verhaal dwaan. Wat is voor jou deze plaat? Nou ja, sowieso wat ik wel een mooi verhaal vind om wat te vertellen is... Ja, wij zijn in 2023 allemaal deze plaat begaan. En toen zei ik tegen die man van... Jongens, nou moet je mee luisteren. Wij maken je alleen maar EP's. En dat is nou gebeurd. Er moet nou eens een album komen. Minimaal zien je nummers, zei ik. En ben de tol hoor. Ben de tol hoor. Dus daar ben ik gewoon heel grutsk op dat lukt is. Want dat is gewoon geweldig. En ik vind gewoon, ik ben net echt een versgeschreeuwer. Maar die hoorde man wel. En... Maar ja, ik ken er gewoon heel mooi op inhekje qua drums en zo. Nou ja, doe best echt letterlijk het ritme erachter. Ja, zeker. En dat die gasten creatief een beetje losgaan. Dan bist u dan volgend? Of zei je met ho even jongens, ik kijk nog wat? Ja, ik kom altijd wel mijn wilde ideeën met de drums. Ze vinden het altijd goud en mal. Dus dan maak ik weer even wat indopjes, zeg maar. Ze ben ook rutter dan niet, Ja, correct. Ja, het scheelt net alles. Nee, hè? Nee. Maar een mooie plaat, misschien net een sfeerbevalling, maar wel iemand die het lang door had. Ja, nou ja, op een gegeven moment had je er wel zin in om het te brengen. Maar ja, je moet even wachten tot het goede moment. En ik denk dat dit echt wel het goede moment is. Dus ik ben heel benieuwd wat de meesten ervan vinden. Ik vind het een mooie plaat, maar goed, dus ik maar een mening. Die staat nog op iPop. Ja, en je mag alles mee. Lied, alles. Het is even een vegenbad hier liggen te doen. Ja, wist, ja, maar dat lied vliegen hier, wie dat ik wel gewoon uw uitgangspunt. En dan maar we nou, ik dit hier. Maar even trots zetten. Ja, even oneerbiedig zijn, even een cashje van wat we gaan het lied mee en we gaan die plaat clear. En nou maakt het wel los. Nou maakt het echt los. En iPop is fantastisch. Bevrijdingsfestivals zien we op. We gaan met Jester Barren hebben contact. Met Lippenhuizen komen we te spelen. We gaan hele soort dingen. We gaan naar het Warpentaal. Dat vind ik zo mooi. Ja. Nou ja, het is net die eerste band, maar het is wel lekker dat het leeft dus. Ja, wist. Ja. En het is vanzelfs Friesland. Dus het is voor ons alle te bereizigen. We vinden het mooi om het te brengen in Friesk. Dus ja, het is wat een heel mooi hier. En ja, eigenlijk gewoon ik ervan uit dat ik hem hier nog wat mooier wordt dan deze. Ja, zei je dat. Zonder droom in je leven, jongens. Zeker ook in mooie muziek. Even het brengen naar iPop, want we hebben iPop acts in de studio. Ja. Geef nog iets bijzonders van of zie je hem gewoon integraal die platen gewoon spelen? Nou, dat... Kunnen we zo volle tijd krijgen? Nou, ik zei ze beide ja, eens. Ja. Het bijzondere is dat je hem die platen integraal spelen. Ja, eens al, ja. We hebben wel wat een onpaste festivalset. Maar die plaat komt zo goed als in zijn geheel daar
Derdel, ja. En dat is al heel bijzonder, hè? Dat was bijwezen. Absolutely. Vind je er nog plan? Ja, ze lekker spelen dus. Je wist, ze allemaal. En de platenwereld in. Nou eruit, wie ben ik mij gewoon oren ideeën dwaande om in kroegen te spelen. Mij misschien wat extra's hier en daar bier als band. Dat is een jonge vullekist. Maar goed, dat krijg je meestal al even mij van u. Joert in deze studio, want daar ben ik heel blij mee. Vegebart, nogmaals, album is klaar. Bingo Jong is uit. En ze zien ook nog op het iPop Festival. Maar eerst in Noorderwien live. Correct on the shoot, je rijdt. En daar hoort hij van de bar. Dezelfde eigen, dezelfde pet. Het is een net, Maar het is een net. het is een net. Oh nee, het is een net. Zeg nou zelf maar net nou. Pas op, zeg nou correct is een kans. Je nou krijgt is een chance. Als ze denkt direct nog dat wie het hier hoe hem Zij is een net, maar zij is het net. zij is een net. Oh nee, zij is het net. Het is een, Het is een net. Het is een correct. Maar het is een net. Ja, daar hast het al, daar komt er on. Ik kom terug op uw zorg. ik kom terug op uw zaal. Die docht zijn pet al is uit verrek. Ben je weer rijk? Hey, ben je weer ek? Ben je weer rijk? Oh, hey, ben je weer ek? Het is een, Het is een net. Het is een correct. Hey, het is een echt. Deze jongen, doepelkon. Sjoerd hier is een doepelkon. Access het die jongen, die zoiets haast bedonder je. Sjoerd wie is een doepelkon. Een nieuw album uit dus, met de titel Bingo Jong zit er tussen wel online alle keer. Ja, ze ben je net zomaar vanwege het nieuwe album. Ze staan ook op het iPop Festival en dat zit er centraal in haast de hele uitsturing. Maar op je het iPop Festival, de dijs ervoor. En dan ga ik even naar de volgende poster daar. Ken ik nog even naar Bolzert aan. En dan maak je wel een keer reclame voor. Rijn Vallinga, hij is namelijk van... Ja, voor de hoeveelste keer? Driving Back in Time? Dit wordt de 15e keer alweer. Blender. Ja. Die hoort geen skoft. Nee, dat zegt dat wel, ja. Ja, Set Festival nog even nou. Het is altijd mijn coverbands, mijn knup naar het verliezen, hè? Ja, het is eigenlijk een 60s, 70s gebeuren. Zo moet je het wel een beetje zeggen. 50 jaar rock in ook prima. Ja, dat is het eigenlijk. Terug in de tijd. We rijden terug in de tijd. Ja. Driving Back in Time. En dit is wel aardig, want het zijn met al die cover- en tribute-bands. Functioneert verlien nog net. Klopt. Moest het in het begin een keer een stuk uitlezen? Jongens, beginnen wat met covers te doen of net? Of voelde het wat daar? Want het leeft enorm momenteel, hè? Nou, dat hoefde ik niet uit te leggen. Omdat voordat ik dit begon, was er al een Back in Time in Bolzwart. En daar speelden allemaal al, zeg maar... oude Bolzwarde bandjes en bandjes van Butten die allemaal 60s en 70s muziek speelden. Dus eigenlijk heb ik dat gewoon voortzetten. De spelen zelf, hè? Wat voor band zit op dit stuit? Ik speel in Driving Back. Die speelt ook 20 april, paaszondag dus in Bolzert. We zijn overigens wel verhuisd van de Groene Weide naar ons gebouw. Oké. Nou ja, de vraag. Ik speel in de Frisian Eagles Band. Dat is een band die ik kortleden heb oprichten. Een 9-mans formatie.
Dit zijn Eagles fan? Ja dus. Ja. Nee, ik vind ik geen moer aan. Nee, geen moer aan, maar ja. ja. Ja, het is schitterend. Ja, dat wees ook dat ik een enorme fan ben van samenzangmuziek en de Beatles en zo. Maar Eagles, daar ben ik helemaal wild van. Ja, staan die van nog boppen de Beatles? Nee. Qua smaak dan, hè, bedoel ik. Ik bedoel, die discussie waar de grutsten binnen, dat let ik wel horen. Nee, ik hou het bij de Beatles dan toch. Dat draait ik vaker of net? Nee, want ik draai momenteel alleen maar Eagles. Ja, omdat dat u de Holland leren was natuurlijk. Ik moet al mijn koorpartijtjes moet ik leren en al mijn gitaarpartijen moet ik erin hebben. En ik ben er klaar voor. Maar ja, dat is een andere gebeuren. Daar wil ik ook wel even reclame van maken, hoor. Nou, even kwart. Nou ja, Koningsdag in Bolsward tussen 5 en 6. De Frisian Eagles Band. Nou, bij deze. Ja. Goed zo. Ben je daar? In Bolsward op het Marktplein. Ja, Bolsward is heel groot is net, maar... Je kan er niet omheen. Nee. Het is midden in de stad. En we hebben één straat. Één hoofdstraat. Daar is het. Ja. Maar we zitten hier natuurlijk voor Driving Back in Time. Nou, maak je even reclame. Maar ik ben nog niet... Wat ik speel ook nog in de Lazy Lads. De oude band van Lodi Fransen. Weiland Lodi Fransen. Dat is druk, jongen. En dan heb ik mijn solo optredens nog. Ja, heel mooi man. Goed. En voor de rest valt het allemaal wel wat met. 20 april. 20 april gaan we weer los met Driving Back. Dat is dus mijn eigen band. Waarom nou mijn eigen band weer? Dat heeft te maken met de switch van de Groene Weide. Die helaas geen evenementen meer gaat organiseren. Naar ons gebouw. Er kennen ook 150 mensen minder in. En wij zijn ooit eens een keer begonnen met Driving Back in de Groene Weide. Ik zei, wij starten hier ook weer in ons gebouw. En dan wou ik er wel een band bij hebben die een beetje hetzelfde muziek maakt. Alleen dat wat ruigere. Dus de classic rockmuziek. En dat is Wolf to the Moon. Die maakt dus, die spelen nummers van Status Quo, Uriah Heep, Stones. Doen wij trouwens ook wel wat. Maar. En het ruigere werk. Wij zijn meer van de samenzang. Oh, nou, subtiel en het roere werk bij elkaar. Ja. Dat klinkt als een ideale snijn. Ach jongen, dat is het ook. De best wederom van harte welkom. Ja, dankjewel. Ons gebouw, hoe laat? Zaal open, 1500 uur, 1600 uur speelt Driving Back. En rond 1830 is Wolf to the Moon. Ja, ik heb wel een spoorboek hier. Ik ga snijden even naar Bolzert. En dan pak daar een hoteltje. Ja, je hebt hotels in Bolzert. Er zijn mensen die hebben wel hotels boekt om naar ons te komen. Ja. Dus uit Noord-Holland. En dan horen wij mooi naar Nederland. Toch? Vind je dat mooi of niet? Ja, maar dan hebben we toch de cirkel weer rond, of niet? Wij ben wel klaar. Het is bijna genoeg. Succes, Rijn. Hartstikke mooi. Goed. Bolzert, 20 april, zet in de agenda. En dit wordt een leuk feestje. Dat kind het hoors. Aip op Ek. En daar speelt het Vegebart live hier in Noorderwien. Het is mooi waar. Op een lemmer ligt het beste volkje, maar raas en roppen. Meeste boel, jongs, toch schoolboppen, alle seks, noevings uit. Wat een kabaal. Op een lemmer, al het pronkje, malten, piepje en kriezen. Nimmen wint het van de skriezen op de sjerke toer. Jouw de barige machine tablet. Jouw de bea's maar een spuit. Jouw de barige machine tablet. Meeske, best een beest. Cirkels op een lemmer, altijd feest. Wat een verhaal. Op een lemmer. Een laatste wut, wie het schut van bier, zak grut op een knieft in de hand van gruttere man. Wat een gevaar. Op een lemmer beleert het Oskens, juster in het bosk. Met de mosken en de boksen, spoel je van de griene toe. Jouw de baren, machine tablet. Jouw de bea's, maar een spuit. Jouw de barige machine tablet. Moet er vleeën en grien en zies. De evolutie als in liefst. Is het echt?
Ja, nieuw album, Vegebad. Joert, de presentatie. Zij staan dus ook op het iPop Festival. Dus eigenlijk dubbel feest, wat dat onbelangrijk. En we beginnen een oorfeestje. Ja, we zeggen al even aan het begin van het programma. Elise Westerhof zijn mij het iPop Festival Iepening. Tenminste op een van die podia. Ik zei, dan mag ik weer welkom in Noorderwind. Want hoe is het met deze? Had mij die een onliert. En voor de rest weet ik van Elise net zo volle. Elise, eerst even, waar is mijn naam? Waar is de pianist? Kees van Heemskerk. En we zitten allebei op het conservatorium in Zwolle. Oké. Dus daar ken ik Kees van. En toen zei ze, mag mij naar Friesland, mag mij helpen. Gaat die ook op iPop spelen of net? Ja, zeker. Ja. Kees gaat op de toetsen spelen bij iPop. Ja, en doe je alles met je bij of was er nog een band bij? Nee, ik had nog een hele band. Ja, ik had nog een gitarist en een bassist en een drummer. Wauw. Ja, zeker. Dus nu gaan we vooral wat ballads doen, maar op iPop dan doe ik echt wel de uptempo nummers. Daar maak ik echt gewoon een feestje van. Zeg maar. Oké, echt even de beuker in. Dus, ja, zeker. Ja, een beetje afwisseling, dat vinden we wel mooi. Ja. Zeker. Met morgen, die toekomst leidt in de muziek dus? Ja, dat is wel de bedoeling. Ja, ik zou het heel leuk vinden om mij het jong heel te verzingen in de toekomst. Hoe lang was het nog? Ik maak hier nog 3 hier. Ik zit nog in mijn eerste hier, dus dat wordt het nog wel even. Ja. Wat is die grote droom? Ja, mijn grote droom is dus eigenlijk om op podia's te staan. Gewoon vooral binnen Friesland en in Nederland zou het gewoon verder. Ik wil mooi wijzen, maar ik zou vooral in Friesland wel wat bekendheid genereren willen. Ja, en welke hoek maar we dan? Ja, je hoort 6 wat 10 ballads, maar jazz, pop of oors? Ik zou hier nog geen Slayer-brul. Maar, Nee. Nou, ik studeer jazz en pop, dus ik krijg wel wat jazz zongles maar mijn hart lijkt wel echt bij de popmuziek. Dus daar heb ik wil zelf best gezien scrollen, uptempo en ballads eigenlijk beide wel. Vind ik mooi. Ja. Goed, en dan iPop. Ja, goed bezocht festival, een prille jeugd. Hast toch vaker op zo'n locatie spelen? Nee. Oké. Dit is echt de eerste keer dat ik op zo'n groot festival zie. En ik had wel eens op het Jesterbarensteen bij u in eerste maar. Ja. Maar ja, dat is natuurlijk volle oorzer. En dit is echt een festival. Ja, dat ga ik er nooit op staan. Dus, Maar hier, dat is altijd wat, er moet alles dan een beetje op gang komen. Maar dat misschien ook wel heel lekker, of niet? Ja, ik vind het ook wel leuk dat we de spits aanbieden. Dan, wie zetten dan wel de toon, hè? Dus ja. De band was mee optreden geweest op het iPop Festival. Is dat een verste band, de verste bezetting? Of hast deze geestald voor het festival? Ja, eigenlijk ga ik dus wel een beetje zatigeren zocht voor het festival. Maar het zou wel mooi wijzen dat op den duur ook gewoon een eigen verste band haak in. Dat is echt inhuurwerk is voor optredens als gewoon een verste band had. Dus ja, dat zou wel mooi wijzen dat ik een beetje vestigheid werk in, zeg maar. Ja. Goed, iPop natuurlijk Friestalig. Hast toch noemen ze echt nog vertalen matten? Of is het al repertoire nog? Nou, ik moest wel even op ziek. Ik had sowieso 2 vertalingen van nummers. Dus Terug de Wien en Net Zonder Die. Dat is een vertaling van Can't Help Falling in Love With You. En ik had dan een eigen nummer en nog een eigen tekst op een instrumentaal nummer. En verder zong ik wel wat covers. Gewoon van Friese artiesten. Schroeft helemaal zelf nummers of doe je dat bij oren? Ik doe dat op mijn oren, ja. Dat eigen wij, dat had mijn vriend van mij skreun, Gerben Jongsma. Die had dan de muziek skreun en ik dan de tekst. Maar ik wil op den duur, zelf versjes scrollen. Ik zelf akkoorden bedenken en teksten bedenken en zo. Ja. Morgen tot de volgende keer. Wat mij onbelangrijk in dit programma. Geer vooral terug. En zij zit natuurlijk op het iPop Festival. Ze gaat nog hier noemen dwan. Mij de pianist. Maar ik zit al vast. Dit weer Noordwien in volslijne iPop sferen. En nog sterk in zin hast. Ik kan me haast net voorstellen. Kist dus nog naar Bolzert. Dat prachtige festival van Rijn Vallinga. Maar op iPop zij in ieder geval het grote feest er. Elise Westerhof. Live in Noordwien. En na weekend ben wij er weer. Hoi. Ik zocht die voor mij, mij mijn eigen dicht. Ik kan die vielen, mij mijn sluiten het. Ik jij die praten, maar do bist er net. Nee, do bist er net. En ik voel mij verlend, zonder die homicide. En door mij is nog net sterren, want ik kan die net missen. Ik kan die net missen. Troch de Wien, troch de Storijn, troch mijn diepste ziel, troch de storm. Al hak altijd wetjen wien om die. Is dat mij niet alleen veel. Ik viel die naast mij, wat beziert of je ons let op stritten. Maar wat is krust iets in mijn eigen.
ken ik op mijn jongen. Troch de wien, troch de stoelrein, troch mijn gypsy ziel, troch de stwan. Ik altijd wens in wien om die, is dat mijn heel in de viel. Troch een zee van afstand, troch een dik van leegte, troch een land van zwaaien, troch mijn hele leven. Troch de wind, troch de stoelrein, troch mijn diepste ziel, troch de storm. Ik altijd weet in wie mij die, is dat mijn